hele goede dag. Ja, Rara, waar bevind ik me? Ja, lijkt me niet zo moeilijk, hè. Ik zit net aan de zuidkant van de Alpen, van de Simplonpas, op ongeveer 2000 meter hoogte. Om eens even een indruk te geven van hoe het daar nu uitziet met hoge druk, met veel zon. Hè. Vorige week ben ik hier ook geweest. Ik heb dat filmpje laten zien toen het zo sneeuwde, zelfs een beetje regende. Ja, inmiddels is die zuurstouw er helemaal uit en we hebben hier gewoon 30 tot 50 centimeter mooi gezette sneeuw. Er zijn hier al wat loipes gespoord. Ja, verder als ik naar die andere hangen kijk, dan zie je heel mooi die lawinekegels, pegels die daar beneden zijn gekomen. En helaas ook weer voor slachtoffers hebben gezorgd. Gelukkig geen doden, maar wel weer een paar gewonden. Ja, de Simplon is een heel mooi gebied aan de zuidkant van de Alpen een beetje. Het is wel heel ruig hier, dus je moet echt goed weten wat je doet. En vooral als de verse sneeuw is gevallen, is het oppassen geblazen. En vooral bij die steilere hellingen levensgevaarlijk. Ja, verder natuurlijk genieten op en top. Het is nu min 6 graden, bijna geen wind, dalpunten min 6 graden, dus vrij droge lucht. En dan voelt het gewoon heel lekker aan en absoluut niet koud. Ja, de komende dagen, jullie hebben het ongetwijfeld gelezen in het Alpenweerbericht, gaat het gewoon koud verder. Het wordt wel langzaam in de bergen wat warmer, doordat die hoge druk van bovenaf wat voor wat opwarming zorgt. Maar het blijft droog. Veel zon, heel veel zon en helaas nog geen sneeuw in de verwachtingen. Ja, ik hoop dat de komende dagen die verwachtingen een beetje richting die sneeuw zich ook zullen gaan aanpassen. Dat het vandaag misschien ook nog kouder gaat worden. Ja, het is nog steeds geen december, dus we hoeven ons echt nog geen zorgen te maken. Die sneeuw, die komt echt wel. Ik heb er nog steeds het volste vertrouwen in. Ik ga nog even lekkere wandelingen hier maken. Nog even wat shotjes maken van de sneeuw. Daarover later meer op de site. Ik zou zeggen, blijf het allemaal volgen op www.alpenweerman.nl. Graag weer tot morgen. Thank you.